Oké, drums in Ableton Live. Ik ga een drumkit kiezen, een 909 drumkit. Dus ik moet bij drums zijn. Core kit ga ik inladen. Dan ga ik een clip maken, dubbelklik. En de lengte van de clip wordt, doe maar, 4 maten. Nou, misschien is het eerst 1 maat wat duidelijker. 1 maat. 1 maat. Nu zie je hier dat die clip is niet precies een maat is. Dus ik moet hem even verlengen. En nu is die hier precies 1 maat. Dat kunnen we zien met 2, 3, 4. Precies 1 maat. Als ik hem nu verleng, dan zie je hier die streepjes. En dan wordt het geloopt. Zoals dus ik een kickdrum. Als je hem niet hoort, koptelefoontje. Dubbelklik of potloodje. Je kan ook B gebruiken voor het invoeren van noten. Precies op elke kwartnoot. Dit zijn allemaal 16e die je ziet. Op elke kwartnoot. Dus loop gelijk met de metronoom. Een snare drum. Wat vaak wordt gebruikt is verschillende samples. Dus op de tweede en de vierde tel is vaak een snare drum in de elektronische muziek. Maar je kan het natuurlijk ook afwisselen. Klinkt vaak wat interessanter dan. Het is elke keer een herhaling. Kan het ook combineren en layeren. Hi-hats erbij, closed hi-hat, even luisteren, intekenen, inhouden en intekenen. Heel standaard, je ziet dat de velocity, aanslaggevoeligheid is allemaal hetzelfde. Als ik dat nou ga veranderen, ik heb hier het allemaal geselecteerd, dus ik kan bolletjes pakken en dan kan ik de velocity, de aanslaggevoeligheid van de hi-hat even aanpassen. Als ik dat varieer, krijg je wat meer swing. Dat is wat interessanter om te horen, ook al zijn het precies dezelfde samples. Klinkt wat interessanter. Je kan het ook zelfs randomizen. Dus random, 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 random. En dan de range, dus tussen 0 en 127. Dat kan helpen om je groove wat interessanter te maken. Dus ook al heb je het gewoon geprogrammeerd. Swing. Ik wil een 16e swing. Die. En die wil ik toevoegen aan die 16e. Dus ik ga het nog één keertje doen. Toevoegen. Noten wil ik inprogrammeren. B. Intekenen. Inhouden. Intekenen. Closed hi-hat heb ik geselecteerd. Er zit een kadertje omheen. Groove wil ik toepassen. Swing notator. En dan wil ik hem toevoegen. En dan zie je dat noten langer, korter, eerder, later zijn. Ga ik hem afspelen. En dan zit die groove, die zit er dus op. Wat normaal gesproken dus heel recht zou zijn. Dus dit is een rechte beat. Heel robotisch. Zit de swing erin, omdat noten later, eerder, langer, korter, harder, zachter. Dus het zijn juist die kleine verschillen wat maakt dat het grooved en interessant is. Dus dat is het toevoegen van swing. Je kan nog de hoeveelheid, de randomness, de velocity, hoeveel die dat doet. Als je het eenmaal toepast in Ableton, dan is het toegepast en dan is je clip
bewerkt. Dan kan je niet meer hier terug of zo. Dan zit het erop. Dus dat is wel iets om rekening mee te houden. Ander ding om rekening mee te houden is dat als je elementen gaat verplaatsen met een groove, dat sommige dingen weer heel recht vallen. En dat het er dan juist naast zit. Dus soms is het goed om de groove op alles toe te passen of juist alleen op de hi-hat. Dat vereist wat experimentatie en daarom is het handig om kopieën te maken. Dus duplicate. En dan ga je het toevoegen aan één clip en uitproberen. En is het helemaal niks, werkt het niet. Dan kan je hem gewoon weer weggooien en opnieuw beginnen. Dus dit zijn wat tips om drumgrooves, elektronische drumgrooves, wat interessanter te maken in Ableton Live. Heb je nou nog vragen, opmerkingen? Je kan me bereiken op mijn website soundgeek.nl. Uiteraard ook comments, likes en subscribes bij YouTube. Heb je nog opmerkingen? Ook altijd welkom over hoe ik mijn video's kan verbeteren. Wat je graag zou willen zien. En meer van dat.